Welcome, stiermensen. Het is de maand van februari 2023. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te thumbs up en deel deze video. Dames en heren, als je wil de extended van deze lezing zien, je kan het oppikken op kathye.com. Daar is waar u kunnen die extended, omdat alle lezen hebben extended. Het is niet op de Nederlands kanalen, omdat de Nederlands kanalen is aan het groeien, omdat daar is minder mensen, dus daarom kan je de extended op de .com, oké, dus kathye.com pikken. Dames en heren, jullie vrouw gaat nou achterkomen wat een leeuwman heeft gedaan. Voor sommigen van jullie is een leeuwman, voor sommigen van jullie is een rommelly of boodschap person. Sommigen van jullie, een leeuwman, wordt je grootste vijand, maar het is goed. Je wordt succesvol over wat een leeuwman heeft gedaan. Een leeuw en een kreefman en samen met een scorpion kunnen samen collaboreren en werken tegen jullie stiermensen. Jullie komt het nou over. Regrets and indecisiveness voor een rommelly of boodschap vrouw. Deze rommelly of boodschap vrouw komt op als je moeder, je vrouw of je boss of supervisor. Deze persoon nou heeft verdriet over wat is gebeurd en recognize dat hij of zij hebben de onjuiste beslissing gedaan. Als we bekijken de maand is good news, kom in. Heel veel van jullie overkomen een leeuwman en een kreef en een scorpionman voor wat ze heeft gedaan. Dus je kan collega's, omdat deze hebben heel veel te maken met collega's, dat had jullie stier soms soort van oneerlijke spelletje tegen jullie stier gedaan. Jullie overkomen dit en dit is positief. De eerste week heel veel emotie en de emotie is positief. De emotie dat komt op in deze week is zeer positief, omdat heel veel van jullie dat was in some sort of a relatie scheiden of zoiets met een rommelly of boodschap person. Je overkomt deze person en je stapt daar weg uit en weg van. Daar is heel veel emotionele situatie als je bent in een relatie of deze mensen zijn familieleden, rommelly of boodschap man, rommelly of boodschap vrouw, 50 jaar en ouder, zeer emotie. Dus als jullie stiermensen zijn, connect met deze mensen gaan te brengen emotionele situatie in je leven. Staan hiervan, omdat het is niet voor jou. In de tweede week, mensen nou recognize wat een ram en een kreefman heeft gedaan. Voor sommigen van jullie, deze zijn collega. Een ram en een kreef-collega kunnen jullie het teken werken. En collega's gaan nou recognize wat is gebeurd. Ik zie heel veel collega's gaan jullie steunen. Dus heel veel mensen gaan jullie steunen voor iets wat anderen hebben tegen jullie gedaan. Geen succes voor een ramperson. Mensen krijgen inzicht van wat een ramperson heeft gedaan. Je wordt overkomen deze ramperson en collega gaat jullie beschermd van een oneerlijke situatie. Ik ken collega, maar ik ken ook vrienden en kennis gaan jullie beschermd van een oneerlijke situatie of een oneerlijk spelletje of een oneerlijke issue dat was creëerd tegen jullie. Mensen gaan nou recognize dat een boodschap, een rommelly of boodschap, vrouw had geholpen een tweeling om heel veel geld te krijgen. Verdriet omdat een scorpion person wordt ontslagen voor wat het gebeurt. Mensen gaan nou recognize wat een scorpion man heeft gedaan. Mensen nou gaat even vragen, een kreefman om een settlement van heel veel geld te doen, omdat mensen recognize dat een kreefman samen met een rommelly of boodschap man had collaboreerd om iets te doen. Dat was niet van boven water. Heel veel van jullie stier kunnen
wordt gesteund door je boss of groepen mensen. Gaat jullie stiermensen steunen voor iets. Dus verwacht soms soort van positive news binnen te komen van either je boss, je supervisor of een groep van mensen ga je echt steunen voor dat je star op betekent some soort van aantrek. Oké, goed nieuws komt. Heel veel liefde. Dus als jullie stiermensen had some soort van relatieproblemen of issue met je relatie of issue thuis, het gaat goed komen. Een goed positive outcomes is hier. Sommige van jullie stiermensen wordt gevraagd om samen te gaan wonen. Dat is hier. Dan zien wij dat verdriet voor een Scorpion person. Some sort of a news komt naar jullie stier. Dat laat jullie stier weten dat de Scorpion wordt ontslagen. En u krijgt deze Scorpion positie. Oké. Ik ken een Scorpion voor sommige van jullie, maar ik ken een Crave voor sommige van jullie wordt ontslagen. Als je was in some sort of a scheiding met een Crave man, deze scheiding is nou over. En deze Crave man moet heel veel aan u betalen voor some sort of aantrek dat deze persoon met anderen afcreëert. Als je was getrouwd met een Crave man, deze Crave man wordt ontslagen en deze Crave man moet een schadevergoeding uitbetalen voor wat hij of zij heeft gedaan. Maar het komt op als een Crave man. Mensen nou recognize dat een Crave man was niet goed bezig. Goed nieuws komt over heel veel geld. Een Scorpion wordt ontslagen. Ik zie dat mensen, managers, supervisors, als jullie gaat een nieuwe baan starten. Heel veel leuke collega's gaat je best wel leuk vinden. Ik zie dat jullie stier en je collega's gaan goed overweg gaan. Oké. Dus heel veel van jullie emotie. Zelf hebben jullie heel veel emotie, maar het is positieve emotie. Het is zeer positieve emotie. Het is een zeer positieve maand, especially. Heel veel van jullie stier is connected met liefde. Heel veel van jullie stier gaat de maand in met heel veel liefde in je hart. En dit is zeer positief, omdat dit zie ik niet vaak bij een zodiac of een stierbeeld, dat jullie kunnen zoveel innerlijke liefde voor jezelf vinden. En dat is wat komt op in deze maand voor jullie. In de tweede huis, some sort of a problematic situatie dat jullie had met een ram, met heel veel geld. Geen succes voor deze ram. Mensen don't recognize dat deze ram hebben heel veel geld opgelegd. Dan zien wij de situatie met iets. Als jullie hebben online zaken, deze online zaken gaat echt goed uitgebreid. Deze online zaken, er is zoiets als het wordt opgepikt en mensen gaan nou krijgen inzicht en recognize dat je online ondernemer of zo gaat heel veel geld verdient, omdat mensen gaat willen meer service van jullie gaan afnemen. Oké. Liefde is vol, er is zoveel liefde. Heel veel van jullie kunnen verwachten in de maand, dit is de maand van februari, om de vragen of de aanzien marriage. Heel veel van jullie liefde is zoals als deze maand voor jullie stiermensen is vol van liefde. 7 van bochel en de has van bochel. Heel veel liefde. Er is zoveel liefde. Mensen willen je gewoon omhelzen. Voor dat sommige van jullie, het is dat je partner vraagt je om te gaan trouwen. Je vraagt je om samen te gaan wonen. Je partner vraagt je om samen een huis kan koken. Vraag je. Dus het is liefde. Wanneer het komt to family, heel veel liefde in de family komt naar jullie stier. Als we bekijken de 5e huis, jullie stier gaat nou recognize dat Leo was niet goed bezig. Leo wordt jullie stier grootste vijand, maar
Het is goed. Voor sommige van jullie is een rammelie of boodschappen wordt je grootste vijand. Maar het is goed omdat jullie stier is zeer succesvol overkomen. Deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan. Dagelijks is een goed maand, goed energie, goed gevoel. Dat is goed. Heel veel van jullie stier overkomen een kreefman. Mensen nou recognize wat een kreefman en een scorpionman heeft gedaan. Mensen hebben inzicht en recognize dat een kreefman, voor sommige van jullie stier, het is een oude collega of een ex-collega. En deze kreefman heeft gemanipuleerd een situatie. En mensen nou is nou van op de hoogte en recognize wat deze kreefman heeft gedaan. In de huis van de scorpion, een scorpion wordt ontslagen. Mensen recognize. Dus voor heel veel van jullie stier, een scorpion wordt ontslagen en jullie stier krijgt de positie van deze scorpion. Als we bekijken in de huis, de 9e huis, jullie stier had some sort of a problematic situatie met een rammelie of boodschappevrouw. Misschien deze vrouw is een supervisor of deze vrouw is connected in some sort of a manier met jullie. Deze vrouw heeft some sort of a verdriet. En de verdriet is dat deze vrouw recognize dat hij en zij had iets gedaan dat was niet door de collega's nou recognize dat deze vrouw heeft de onjuiste beslissing gemaakt. In de huis van career, de 10e huis, jullie dat begin some sort of a new work, new connectie, nieuwe collega's komt. Je gaat goed overweg met nieuwe collega's. Ik zie mensen gaat je helpen en steunen. In de huis van de waterman mensen positive energy. Heel veel liefde. Een waterman gaat heel veel liefde aan je geven. Een waterman gaat nou recognize dat. En de huis van waterman is over een groep van mensen. Of mensen in authority management en dat soort van ding. Gaat laten zien dat je bent goed met wat je doet. Omdat goed positief nieuws. Dat some sort of nieuws komt naar jullie stier. And this is positive news either voor je boss, supervisor of een groep van mensen dat gaat je laten zien dat die hebben echt respect of loyalty tegen jou of omdat je hebt iets opgelost. Oké, omdat je later je werkt samen om iets op te lossen. Dus positive news. En jullie stier is zoiets als jullie stier gaat nou recognize en jullie stier gaat een kreefman opgeven en zegt luister, deze man was degene dat vraagt mij om iets te doen. Is zoiets als jullie stier gaat nou recognize dat deze kreefman had iets achter zijn mouw. En jullie nou recognize wat precies is gespeeld. Dus de huizen dat jullie moeten oppassen is vrienden. Dat is rammelie of boodschappen. Omdat deze mensen was je grootste vijand. De 9e huis, mensen gaan recognize dat een rammelie of boodschappen vrouw. Als deze vrouw is een buitenlander vrouw of zo. Maakt niet uit of is een rammelie of boodschappen vrouw. Deze vrouw heeft iets gedaan. En nou heeft verdriet over wat zij heeft gedaan. Omdat het zoiets als onder mensen gaf haar op. Dus het is een situatie dat jullie stier denken dat ja, deze vrouw is niet goed bezig. Deze vrouw gaf mij informatie dat heeft een effect op mij. En dat is iets wat jullie stier wil nou zeggen. Nee, deze vrouw heeft niet de waarheid of niet de juiste informatie aan mij gegeven. Is een rammelie of boodschappevrouw. Sommige van jullie stier gaat adviseren een rammelie of boodschappevrouw dat hij of zij heeft de onjuiste beslissing over een collega gemaakt. En deze vrouw nou recognize dat was niet de bedoeling daarvan. Dus positive energy, especially met online zaken. Mensen dat doen dingen met online, it is a huge success, a positive huge success.
Voor dit voor jullie stier en een scorpion, omdat het eind komt voor jullie stier en een scorpion. Ik hoop dat dit helpt. Namaste, tot de volgende keer.